heb geen zin. Hij heeft geen zin om naar mijn baas te gaan. Oh, dat wordt droog. Net zo volle sliep op heden. Nachts zit ik nog een keer eruit en we zien dat er lammerij is. Nou, ik heb een 100 kiepkaart van het Jest. En nou, wie een peer die ben net helemaal dekt, want daar raam met de 3 weken bij maar. Maar er zijn nou ongeveer 86 kennen lambi. Dus, en er zijn nou een 60 lammen 80. Ik krijg de opleiding melkveehouderij afsluiten. Nou ja, en dan word ik even voor het eigen wat proberen. Dus nou ja, dat is weer wat beter. Nou ja, ik sliep nachts in die veekaren. Ik wist net helemaal hoe ik dat hebben moest. Nou, ik zou het niet mee moest, maar ik maar in die veekaren sliep. Ik zou een leuk wat strieën eronderin. Dan is het wat warm. Matrasje erin. Nou, het loopt geweldig, hè. De eerste nacht een beetje even wat van wennen, maar dat was weer. Tot nou toe, dat voelt het poer best. Dat wordt er ook. Maar als ze haast niet lang rennen, dan krijg je het wat rustiger. Van een week met de eerste het lang niet. Dus ja, ik ben wat later met de lammerij, maar dat had gewoon als reden dat ik eerst kwalijk leren hebben moest. Dat als shirtje aanlien, heb ik dat afsluiten. Dus dat is de reden dat we wat later zijn hier. Ja, dan moest je hier op het start een soort theater opbrengen. Was net een beetje eenzaam? Nou, als je jongens hebben wel eens wat maten, die komen weer de bier drinken. Oh, een paar mooie vrouwen, die heb ik van een week ook wel een paar keer gehad. Als je de vrouwen die vinden lam ook wel mooi. Dat is wat mijn succesfactor op het heen. En nou, als je in Moaz mijn oren zag, ging ik even naar huis daar, even eten en even skieten. Nou, dan daar is ik altijd mijn volk, dus dan eenzaam best voor het net. Al je skiën om je heen. En waar komt die leefde voor het bordje en waar komt die bij? Vooral van uw huidkant. Uw huid is zelf schoolmeester. Maar wij doen altijd al wat skiën van. En uw spaken had ik altijd een soort skiën van. Daar sloeg ik van soort om. En ja, mijn spaken praat ik ook altijd nog skiën. Maar die is van het zimmer en die wou raken, dat is wel heel jammer. Dus die had het krijgt net al je mooi maken. Dat vind ik super jammer. Maar ja, dan doe ik wat meer best dan ik nog. Heeft hij nog intussen al wat van al dat gemekker? Nou, het begint al wat te komen, ja. Maar het einde is in zicht, dus we blijven vrolijk terug in. Wat ladies zijn alweer in het blast voor hun. Wij binnen Joet mooi een bus vol makkemers weer wij naar Wolvergeer zetten. En want hier hebben ze Ladies Day. En dan vregen ze of vrouwen een hoedje op hebben willen. Nou, en we dachten, nou, dat is leuk om daar eens even snel in. Maar hoe komt ze dan die hoedjes? Nou, die heb ik maken, want ik heb een woordenwinkel in Makkum. En ik ben woordenmakster. En nou ja, dus dat ben mijn hoeden. En ik dacht, het is leuk omdat we eens even chanten litten. En je zelf ook even wedden? Ja, natuurlijk. Ik heb al een kaartje. En op daar maar wel letten nou? Nou, ik heb een nummer 6 en nummer 8. Dus daar moeten we nou op letten. Oké. Ja. Oh!
Nou, we hebben allemaal weer gezet. Ja, allemaal, ik ook. Ja, allemaal gezet. Zit niet meer eruit. Je bent het allerminste hinder dit zag. Ja, het is echt ongelooflijk. Wij dachten op het begin is gelukt. Dat gokten we eigenlijk wat al. Wat vind je eigenlijk leuk om boeren te maken? Nou, dan maken ze een vrouw vooral af. Het stiet mooi en het plaatsje is compleet. Een vrouw wordt er trotser van, mooier van. Ze giet rug erop rennen, fleurig. Een hoedje op hebben, dat is altijd mooi. Vind je die dan wat deftiger? Of, Ja, je voelt je gewoon op een topvrouw. Ja, zeker weten. Nee, ik vind me net speciaal, hè. Nee, ik blijf gewoon mezelf. Oké. Het is niks oors. Ja, die vrouwen die stijgen alweer op, wist je wel? Ja, maar ja, dat ben vooral, hè. Zo, daar heb ik nog geleerd van. En s'nachts ook een mouw, hè, trouwens. Ja? Ja. Express Rapida leidt nog altijd en dan gaat LNC Renka van de benen. En dat is de weg helemaal vrij voor Express Rapida. Het is dikke Mick. Ik had nummer 2, hè. En, We gaan ook prijzengeld ophalen. ja. We gaan in zijn eigen bus naar huis. Die vrouw rent je rekker om. Ja, en hoe is die man een hoed? Die is ik al... Ja, die rent een steekheger als oors, hè. hè? Ja, gewoon een beetje met een neus in de lucht, ja, nou. We gaan het proberen. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja hoor, €3,60. Nou, helemaal blij. Ik zat er niet ver mis. Ik zei, nou, super, bedankt. €3,60? €3,60. Nou, dat win ik zomaar even. Dat is het feest, joh. Ja, je kent nog een bruis. Ja, van mij wel. We gaan de kroon even in. Ik heb er een in hel, nou. Kom goed. Hier. Ja, daar is het op.